Meewerkers van cultureel centrum De Skalm in Stiens maken haar zorgen over de toekomst. Ze krijgen heel maaie ontslag en het werk zal tenight toch vrijwilligers die in worden matten. Maar de gemeente had dat nog net regelen. Na december zal een stichting de exploitatie op hem nemen. Het haast 60 jaar oude zoondepot Hege Dieken aan de eerskant van Burgum wordt oprommen. De 140.000 kub zoon die je leidt wordt broekt van bijgelijks de centrale as. De Hege Dieken zal letter toch steeds bosbeheer inrichten worden als natuurgebied. Daar hebben we haar 23 melden van de inbraaksneuntenacht in het verzorgingshuis Huilkenstein in Bolzert. Een nachtzuster trapjere 3 inbrekkers en te jaren mijn collega's leert ze haar zelfs op in de kapel. De politie had de zaak in onderzoek en broekt beelden van een beveiligingscamera. Het Scootje Museum in Jennewoord verwachtte dit jaar de 100.000ste bezoeker. Dat is een mijlpaal in het 16-jarig bestaan. Komende sneu zal het Scootje Museum weer riepen. Er komen jaarlijks zo'n 6.000 bezoekers. Een heldere joen en nacht. Het wordt 3 graden en de zwakke wind komt uit het noordwesten. Morgen ik net volle wind, uit het noorden dan. De zon schijnt en het wordt 14 graden.